Beagle. En ik ga jullie vandaag mijn huis laten zien. Zoals je hoorde is het mijn eerste vlog. Vergeet niet een duimpje omhoog te doen en te abonneren. En ik ga jullie nu mijn slaapkamer laten zien. Kijk, dit is mijn bed, mijn slaapkamer. Ja, mijn slaapkamer met alleen een bed. Ja. Hallo mensen, dit is mijn waakstoel. Hier kan ik altijd alles goed zien. Heb ik mooi uitzicht, kan ik mooi over alles waken. En ik ga jullie nu mee naar buiten nemen. Tot straks. Hallo mensen. Ik ben nu buiten, zoals je ziet. En ik ga jullie hier van alles laten zien, zoals de vijver, parkietjes en ja, dat soort van dingen eigenlijk. Zo. Ik ga, ja. Ik zit er klaar voor. Ik ga jullie de vijver laten zien. Kijk. Dit is de vijver. Ik zal even iets dichterbij komen. Zo ga ik in ieder geval. Ja, er zitten 13 vissen in. Met wat, in water met wat plantjes ernaast. Gewoon een mooie vijver. Ja. En naar het volgende. Hier rechts zie je een kooi met 2 parkietjes. Pip en Po. En, hè? Even kijken. Nou ja. Wat is dat dan? Is echt een raar beest? Wat is er wel een beest? Nou, zeg niet te geloven dit. Nou ja, verder met mijn vlog. Dit was het einde van mijn vlog. Leuk dat jullie kijken. Vergeet niet te abonneren. Doei!